toch al los. En dat is te horen in de natuur. Veel soorten zijn al terug, hebben de lente in de kop. En die radstaak heeft ook deze week een virtuele wandeling gemaakt. Deze keer op de zandgronden door bos en hei. En hij zet dat allemaal in elkaar vanuit zijn zolderkamer. Doet hij prachtig. Luister de komende minuten naar zijn soundscape, of in goed Nederlands, geluidsportret.
De virtuele wandeling van Henny Radstaak door bos en over hei. Er is ook een podcast van, geluidsportret van een half uur... met vogelgeluiden van park, bos, hei, moeras, kust en weide. En die is te vinden in uw podcast-app onder de titel Vroege Vogels in 30 minuten. En dan moet u aflevering 12 hebben.